gaf ik mij op voor een vergeetles. Mijn geheugenbreedte diende ingekrompen tot een speldenknop. Het denken was me veel te zwaar geworden. Ik wilde zelfs niet meer begrijpen hoe ik bellenblazen moest of ganzen worden. Oorzaak, gevolg, verband. Ik was het moe. De lessen vielen ongelooflijk mee. De wereldwijsheid ging in vuile zakken. In de geschiedenis was niets geschied. Wie schurken zijn, wie helden? Geen idee. Verheugd begon ik erop los te hakken. En zelfs de kleur van bloed herkende ik niet. Stille liefde. Als ik jou van mijn liefde zou vertellen, zou ik je, vrees ik, helemaal verliezen. Ik moet mij met haast niets tevreden stellen of je ontberen. Er valt niet te kiezen. Ik voel, als ik een blik op je mag werpen, geen vlinders in mijn buik, maar haaien, tanden en tor en wesp en kever doen een scherpe, massieve aanval op mijn ingewanden. Ik voel de darm in mijn lijf wegbranden. Ik voel mijn lichaam duizelen en draai ik tol en sta compleet in lichte glaaien. Toch kan ik je niets zeggen. Want één woord en al jouw achting voor me is vermoord. Ik gluur me naar je hals en naar je handen. Ballade van de herhaling. Ze knopen veters dicht en veters open. Hun adem stopt en stopt toch ook weer niet. Ze hebben lussen, carousels en knopen, eeldoktervingers, nagels van graniet. Ze zijn de volle neef van de machine. Ze scheren zich en scheren zich en scheren. Van baarden blijft er al door het begin. Ze stappen in en uit om pas te keren als iemand uit laat overgaan en in. Met nooit een omweg naar het ongezien. Na zoveel trappen op en af bevinden ze zich gelijkvloers. Door een aderstroom, nee, hinkt het bloed als een volleerde blinde, terwijl het nooit van een ontsnapping droomt. Oorlogen, gaatverwekkende routine. Vrede met mensen en verstrengeling. Leven in een van weelde barstend heden en zweven tussen verdwaalde engelen. Geen spijkerbed, geen mijnveld betreden. Dat wil hij, leven in Luilekkerland. Hij wil zo graag een leeg geheugen om de holte als een man die water tonk te vullen met zijn eigen optelsom, met spekvet, pluimgras en veel godendom, met darmen, lever, nieren te achterlaaien en met de honger van een bruidegom. En zal hij daarin slagen? Laat maar waaien. De engel die ik had, is op de loop. Wie mij beschermde, huist niet meer in mij. Er drijft een ijsschots in mijn biotoop. De leegte schrijnt. Het voelt als muiterij. De engel die mij koesterde is zoek. Ik liep een blaadje. Ik ben gehalveerd. Hij sneed een lap weg uit het hemeldoek en is hem naar een nieuw heelal gesmeerd. Wat rest een halve man, een voddebaan, een metgezel van vriesvak en vervan? Wat rest hem als zijn engel hem verlaat?
Er rest een stinkend hol waarin men blaadt, een mensenhel, bekend als tranendal, een aarde voor de gier en voor de aarde. Nemen de poëzie af en ik ben een brievenbesteller en defecte toerenteller, een man zonder toverstaf. Trekken mijn maskers af en ik ben een gesteven minister, een gediplomeerd redetwister op weg naar mijn marmeren graf, een sukkel in sukkeldrap op weg naar het avondrood. Op mensenliefde staat straf. En de sukkels moeten dood.